Goeie. Wist wat ik ben? Dat zal ik je hem vertellen. Ze nemen mij het boskwiefke. En hier ben ik. In een hol onder de beem. Wist al wel werd ik bij je in het holtje bij de beem. Vertel je hem een verhaaltje, een avontuur of mooie dream. Wist al wel werd ik bij je, dat holtje bij de beem. Mijn holtje bij de beem. Goeie. Zo maar Sjen. Wat een bende net. Ik zal eerst maar even oprijden. Wij hebben hier een feestmaal aan. Mijn hintjes en ik. En weet je waar er ek wienen? Fokke de Fox en zijn zoon Volkert. Ja, wie er? Ik zal je hem eens even vertellen hoe dat zou gaan. Sa, tokkies, hier is nog een hapje mais en dan maar weer gauw op stok. Lekker koesen en morgen maar weer een protte eikens lezen. Wilt reizen, hier? Wilt reizen, Hanna? Wilt reizen, Hieltje? Wilt reizen, Hetty? Wilt reizen, Holkje? Oh, wat hou ik je best, nou? Oh, ja, lekker kussen. Volk. Wat zullen we nou beleven? Visite? Salet nog? Waar is daar? De deur vliegt hiepen. Hey, dames. Oh, het is Fokke de Fox. Wat zou die nou nog willen? Zo, ik hem altijd appetijt werd. Je, wat ongezellig. Valt je dan helemaal niet meer te beleven? Beleef je? Ben je hem nou al sloeg? Sloeg? Nou ja, zo, ja, mooi moeten wij weer haaien lezen en dus, ja, droog en goed sliepen, snap je wel? Zeg je dat, nou? Oh, elke dag weer? Ja, elke dag weer. Maar hebben de dames dan net er zin aan een verzetje? Een verzetje? Nou ja, een feestje, Biggelix. Een feestje? Ja, een feestje. John, het zit samen. Mijn zoon Volkert is mooi jidje. Nou, woek hem verrassen met een feest. Een feestmeal. Wat doensje, wat spultjes en wat lekker eten op tafel verzeld. Zonder de dames geen nocht om te komen. Ik haal je mama op aan het eind van de middag. En voort is er alweer. Nou, dat wilden de dames wel vanzelf.
Ze binnen heel dol remes. Van sliepen komt die nacht net volle meer. Zo'n zin had ze aan het feest. Waar zouden er al een keer komen? Wat zouden we voor lekkers krijgen? Ik heb nog nooit op een feestje geweest. Zouden we direct sliepen blijven? Ik hoop het net, want dan krijgen we een samp in de buik. Ben direct slingers? Ja, tuurlijk. Ze praten en praten om uiteindelijk dags haar een eegje dichtvallen. De orendijs is het een drokte van belang in het hennehok. De veren worden poetst en er wordt een doenske in studeren van Lietse volket. Het oude hensje Hanna is er zuiver al een beetje dozelig van al die drokte. Liekes aanpraat stiert Fokke aan het eind van een midje voor de deur om de hensjes op te halen. Zo, famkes, ben je er klaar voor? Let's have a party. Wat zag je hem er heerlijk uit. Om op te fretten als is ik het zelfs. Oh, nou, dankjewel, hè. Ja, hij is wel eens best, hè. Mooi zo. Let's go, ladies. En daar gingen ze. In optocht door de bos. Op naar het huis van Fokke de Fox. Op naar het gruttefeest. Naar de muziek, de slingers en naar het lekkere eten. Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is Bob. Welkom in mijn huis, dames. Kom verder. Wat is dit zuster? Wanneer begint het? Waar hangen de slingers? En waar komt de muziek? Waar ben de hoorn al again? Oren? Hokker oren? Nee, daar kom ik geen oren. Meer als dit kennen wij net op. Oren bedoel ik vanzelf. Je bent om eens een heerlijk zeldskip. Meer hebben wij net nodig voor uw feest, Miel. Zo, en nou zal ik Jim om mijn zoon voorstellen. Die is nog eventjes door in de bijkeuken. Kom op, nou wel even erin, dames. Nou, goeie volkert. Lokwenske maar een jeetje. Ja, van harte gefeliciteerd, hè? Ja, lokwenske. Wij hebben speciaal voor jou een doenske oefenen. Was het zin? 1, 2, 3. Nou nee, dit maar. Ik houd net zo van doosje. Ik zal je hem dadelijk zwollen aan tafel. Oh, nou ja. Sorry. Zo, dames. Je moet hem zelfs eerst maar even wat voor mij doen. En jongen en zo. En Volkert en ik moeten nog van alles klaar meidje voor het eten. Als het wetter ziet, haal je wij hem wel op. Is mij, Volkert? Hè? Maar, wat? Ja, hoe? Daar gingen de heren. En ze doen de deur dicht. Uw hensjes zitten nou heel dol alleen in de bijkeuken van Fokke Fox. Is dit eens wel zo'n leuk feestje? Ik verveel me een beetje. Wacht maar je. Meest wordt het op feestjes letterpas leuk. Nou, ik hoop het. Ik krijg een beetje binnenbuik. Sa, tokkies, nog een lekker hapje mais. Hé, hoe kan dat nou? Ik hier toch niet door of ik goed tegen die, hè? Mijn hensjes. Waar zijn mijn hensjes? Hallo? Hallo?
al mijn hen binnenkort. Kan dat nou? Was ze maar net... Nee, dat ken dus net. Hé. Vjerke. En nog een. En nog een. En nog een. Zo vind ik ze gelukkig wel weer. Maar waar zoen ze hier al heen wezen? Dit koe wel eens... Ja, Blinder. Dit koe wel eens naar het huis van die oude foks te leiden. Dit is net best. Ik mij wel opzitten. Die verrekte foks, dat is een roofdier. En die wordt vanzelfs mijn hensjes vermoeid en daarna opfretten. Tokkies! Net bang wezen! Ik kom eraan! Hier ik het net dacht? Als ik nog maar net een led ben. Gelukkig, daar zitten ze. En ze liep je nog. Tokkies, wat doe je hem hier? Hoi, wij hebben een feestje. Fokke helpt u dadelijk op als het wetter ziet spannend, hè? Maar ik verveel me. Ik heb een beetje pijn in mijn buik. Ach, onnozele bisten. Had je mij ook net hier? Net bang wezen. Ik zal je me redden. Bang? Redden? Buik. Nou, volgens leven. Is dit net een mooie verrassing van Heidi? Dit wordt nog eens een feest, zal ik daar zeggen. Jong, eten wij heerlijk hinnesap, hinnebeeldjes en piekenpoorten. Het is Safir. De dames kunnen wel komen. Heren, Huh? ik jette dat je een feestje weer. Nou, ik ben correct op tijd ook. En ik zorg dat je me lekker eten zullen. Naam. Maar wat had dit alle te beschutten? Jim wient toch net van doel om mijn hensjes op te eten, wel? Nou, ja, jou, ik moet zeggen, jou vallen me al wat. Ja, wij binnen nog Ingers foksen en ja, die mij op hun thee, dat is wel graag een hensje, zeg maar zeggen nou. En ja, en... Het binnen mijn hin. Ze lezen alle dagen een ei van mij. En boppen dat het is zielig. Ik wil het net leien. Mijn hensjes deed meidje, omdat Jim een feestje ha. Kom nou. Maar wij moeten toch zeker eten, wat moeten wij doen? Mijn zoon had honger en het is zijn jeetjesfeestje. Dat is weer. Nou goed. Omdat volk het jood jeetje is, ha ik een volle betterplan. Mijn hensjes lezen alle dagen vaske eikens. Die kan Jim toch volle better opeten? Jim gaat naar mijn huis en ik zal voor u alle jaar een heerlijk feestmeal meidje. Kom mij. Alle hinnen op een stokje, alle pieken nog een ta. Wat bakt er in mijn koekenpantje? Wat zal wij te eten ha? Spiegelei en omelet, netjes eten, geen gefret. In de scharrel, in de hoekjes, voel ik 1, 2, 3, 4, 5. En die liet ik daar net lezen, die zit haast bij mij in het lief. Spiegel
spiegelei en omelet. Netjes eten, geen gefret. Alle hinnen op een stokje, alle pieken nog een taart. Wat zullen wij aan smikkeld smullen? Wat zullen wij een feestmiel ha? Spiegelei en omelet, netjes eten, geen gefret. Spiegelei en omelet, netjes eten, geen gefret. Nou heren, wat hebben we het gezellig, net? En wat eten we lekker? Waar wil het laatste eiken? Oh, nee, wij kennen weer net meer. Het is weer heerlijk, maar wij zitten echt heel doofvol. Dank u wel voor dit mooie feest en dat lekkere eten. Ik ken het meer. Nou, dan mag je maar weer eens op horen, en ik dacht. En als je hem werkelijk zin om wat had, mag je hem altijd deel komen. Maar van mijn hondjes aanbluwen. Begrepen? En dat beloven ze maar al te graag. Doeg, Volkert. Doeg. Dag, Fokke. Ja, doeg. En bedankt voor het eten. Alles welkom, hè? Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.